Harkemasse Boys kinderen de punten van zelfs Goedbroeken in de strijd om degradatie. En ze zetten goed uiteinde. De vastzet is van Oebeles Kokker en het doelpunt is van de verdediger Reinder Slager. De vrije trap hier van Oebeles Kokker en hij wordt hielendal vrijlitten. Reinder Slager, de centrale verdediger, kan Sama vrij inkoppen. En hij 24 minuten de Harkemasse Boys op 1-0 brengen. Het bloedt ik heel lang 1-0, zelfs onterecht, want dit is al de tweede helte. Roy Stroeve, de onvierder van HC Hardenberg, maar de paas op Thijs Houwing. Het Bink Rutte nam hem bij de Hardenbergers en hij scoort ik, de liekmakker in de 50ste minuut. Doelpunt van Thijs Houwing, oudspits van Twente en ik van Cambuur, maakt het hier de liekmakker. Het paasje dus van Roy Stroeve. Hij draait wel heel eenvoudig bij zijn directe tegenstander bij Reinder Slager. En zak in die de goal maatje Thijs Houwing. En ze zetten wel heel vol uit aan in die tweede helte HHC Hardenberg. Hier het schot van Van Eken. De redding is net goed genoeg van Jacob de Vries. En zij is daar het doelpunt van Penterman. 4 minuten na de liekmakker zit Hardenberg alweer met 2-1 voor. Hier Jacob de Vries die in eerste instantie wordt redt, maar in tweede instantie zit er hielendal vrij Penterman op Aljan van Roy Stroeve en dus de 2-1 vastsprong. De Harkemasse Boys is het hielendal kwijt. Ze hebben het net meer in de tweede helte. Dit is daar typerend voor. Het balverlies van Hooiveld en Hardenberg die country kind. Heel rap, want de paas is scherp op Penterman. Hij maakt er de 2-1 en hij maakt het de 3-1. Hielke Penterman, het zoehaasten Frieswijze kind, dat is het net. Hij scoort hier vol de 3-1. Ze staan te sliepen in de verdediging bij Harkemasse Boys. Penterman is er van terug, er ging een keren meer aan. Ik net van keeper Jacob de Vries en dus de 3-1 vastsprong van HHC Hardenberg. 12 minuten spelen naar rest. En zij jouwen ze dus eens in 6 minuten voor Harkemasse Boys. Maar ze zetten toch terug, hè, Harkemasse Boys. Dat maakt het toch wel taai aan. Want Harkemasse Boys komt zelfs op 3-2. De ontsluitingstreffer. De actie is vrij van Oebeles Kokker. Zoals altijd. De tweede assist van deze wedstrijd. Want het doelpunt is van Werkman. En ze hadden de Boys nog 8 minuten de keer om wat te dwannen om die efterstand van 3-2. De vastzet is prima van Oebeles Kokker. En Werkman zit op een goede plek, scoort de 3-2. Wat kan Harkemasse Boys dan nog in die laatste minuten? Het is alles op alles. En hier de actie van invaller René van der Wij, het veromlissen. En daar het schot van Roel van der Meulen. Maar de redding van de keeper van Hardenberg, Danes, is ik prima. En dan de rebound nog van Oebeles Kokker. Maar die kinderen net maar want die oors zo vaak dit seizoen wolken. En dus verliezen de Harkemasse Boys met 3-2. Merkt ze leven, hè? Dat krijgt een goal in. En dan hebben we het even heel moeilijk. En dan gaan de kopjes hingen en probeer ze te motiveren. En hij trainen just het helemaal. En, en dan maken we weer een doelpunt en dan leven we weer op. En eigenlijk moeten we dat eerder herpakken. Maar ja, goed. We zijn er ook net florissant voor. Terwijl ik het idee had dat wij een hele goede ploeg hadden.